Ze jouwen Joet al een vapbroeken, de acrobaten van Compagnie Retour à Mont, een van de haardacts op het Strijdfestival. S'nachts zweven de Fransen van het Fries Museum naar de Riochtbank op het Ceylon, het nieuwe klopjend het van het Fries Straatfestival. Het betekent dat sokkenbeelden van het Oudehoutse Tjerkhof voor eerst vriendentierd binnen. Een bewuste kaart van de organisatie. Wij hadden daar een prachtig plein, groot plein, maar de infrastructuur die we daarbij moesten hebben, het is kaal, er zijn geen wanden. En kijk eens hier, prachtig mooie omgeving, mooi dichtgebouwd en daar kunnen we een enorm fijn besloten festival organiseren. Minder kosten, meer programmering. Ja, want José is een oké, maar het gaat om kosten. Nee, het gaat ook over de gezelligheid en de ambiance die er is. En dit plein biedt dat meer dan het Oldenhoofse Kerkhof. Maar de kosten binnen echt belangrijk. Het Strijdfestival heeft daarom de oude jaren aardig snijmatten in de programmering. Maar met stiepen van de gemeente en ook door jouw ondernemers is het Fries Straatfestival nou financieel zoen. Er lijkt het maar één spulbreker te wezen komend weekend. Het waar. Ja, we zullen het zien. Ik ben altijd de optimist. Ik geloof, ik zie de zon schijnen en ik zie hem zaterdag ook schijnen.